wat een klapper. Welkom bij de Scootje Podcast. Oh, wat een klapper. De Scootje Podcast, e-maaien. Dat klinkt eigenlijk net meer zo vreemd, want het is zo logisch als was. Geertje? Ja, want we beginnen mooie trainingen en Het mooie waar komt er aan. mooi waar, voorwedstrijden. Ja, En het is natuurlijk een logisch vervolg van het enorme succes van Ouderen de Simmer. tuurlijk. Zo is dat. Mijn naam is Arjen de Boer, naast mij zitten Geertje de Vries en Staremer Auke de Groot, skipper vanzelfs van de Zuidwesthoeken. Welkom, Auke. Dank u wel. Ik maak je eerlijk zeggen, ik maak je me wel een beetje zwaar hoe deze uitsturing, Auke. Want, en ik begreep dat we zelf ook wel een beetje vernuiveren doen we daar bellen. Om te gast te wezen in deze podcast. Want toen zei je dus, ik ben net zo'n prater. Nee, eigenlijk ben ik net zo'n praten. Het moet een heel interessant of nieuwsgierig onderwerp zijn. En dan kan ik nog wel eens loskomen. Maar, Ja, dan wist wel dat het de bedoeling is van een podcast dat je zo en dan wat zegt, hè? ja, zeker. Als je ook goede vragen stelt, dan zit ik er antwoord op je aan. Oh jee, wat een druk. Ja, maar Geertje, het wie die idee, hè, om Auke uit te nodigen. Ja, klopt. Ja. Dat is weer mijn idee. Want we zitten natuurlijk maar die nieuwe formule. En daar hebben we het al vaak over gehad. Er komt een nieuwe formule. En dat heeft behoorlijk wat consequenties voor een aantal scootjes. Waaronder het scootje van Auke, de Zuidwesthoeken. Want dat is het allerzwitste scootje in de vloer. Nou, en nou maar die nieuwe formule zou het wel eens wijzen kunnen dat Auke wat meer naar voren zielen kan. Nou, dan zullen we het aan doen hebben. Dan is natuurlijk de koningin van het interview. Hè. Die is 30 jaar lang in het radioboordje zitten. Daar is natuurlijk ook heel vaak wel met Auke praat. Hoe krijg je Auke op een praatstoel? Hij komt op een praatstoel op het moment dat er heel goed zielt het. Dan wil er wel praten. En ik kan me één interview herinneren, Auke. Dat weer in dat ier dat je hem zielden met de zwarte wimpel. Ja? Omdat hij een huid verstonden weer. Ja. En toen helde je hem een treidenplak, meen ik. Ja, klopt, ja. Ja, en toen wie is behoorlijk ondien. Ja, zeker. Als het er nou weer op begint, dan begint het weer. Ja, dan Och. begint het weer. En, maar dat hou je toch. Ik bedoel, die man die had zelf al een budget in zijn leven. En we zitten met de hele familie zitten aan boord. En dan komt na zijn wedstrijd komt aan de wal. En dan zit dus met hem daar natuurlijk. En mijn broer zit aan boord. En zijn band zit aan boord. Mijn band zit aan boord. Ja, je bent er allemaal mee bezig natuurlijk op zo'n moment. En, nou ja, dan gaat hij voor iets gevraagd. Gaat hem heen naar de wedstrijd. En dan is die zwarte wimpel. Dat ik weer boven in die zwarte vleugel. Die boven in de mast. Ja, dan komt alles weer even omheen natuurlijk. Ja, en als je er nou aan denkt, dan komt het weer omheen. Ja, dan komt het weer even omheen. Ja, dan moet je weer even slikken. En dan, maar ja, goed, daar ben je mens voor, denk ik. Als je dat net hebt, dan druk iets net helemaal in orde, denk ik. Dan. Nee. Of je hebt hele slechte ervaringen als een man. Of je hebt zelf net volle menselijkheid. Maar ja, gelukkig hier wij dat gevoel wel. Ja. Ja. Verleden week bist je onkundig toch Geertje als Auke de Groot, de Zuidwesthoeken, best of the rest. Ja, want het gaat mij de noemer, want je bent als 8e eindigen en het gaat mij de noemer Zoon, Lemmer, dat wie 18 punten. Viel er dat zelf ook een beetje zoals best of the rest? Ja, wij beginnen er al heel hartstikke wijs mee. Want we hebben hier dat ik helemaal in sneeds op het eind van het laatste puntje stond. Of dat er nog krijg je in de eerste stond. Dat we 13 of 14 winnen. En verleden jaar hebben we een seizoen gehad maar wel aardig wat winnen. En dat weer voor u dat ideaal met het Zwierenschip. Ja, 2 keer de 4e plak. Dus wij winnen er hartstikke wijs mee. Nog een keer 5e. Best of de rest. Ja, toch? Ja, absoluut. En het hierna beste resultaat van die ooit. Want de heeft ik wel eens Sanderwest. Ja. Maar verder is 8e het. Ja. Nou, dat brengt mij bij de stelling. Want we hebben natuurlijk altijd de stelling, Auke. En de stelling is, ooit worden wij, maar de Zuidwesthoeken, kampioen. Ja. Ja? Ja, zeker. Maar het is goed, Siel, hè? Ja. Ja, ik weet niet dat ik daar nog aan boord zit, maar ik hoop je wel. Dan weet je dat ik het nog een keer mooi maatje. Maar hoe was dat in vredesnaam van me kon krijgen? Want ik heb de klasseringen van de laatste jaren even opzocht. Vliegen hier dus 8e. Een keer 11e. 2023 laatste. 2022 13e. 2019 11e. Laat ik het zo zeggen, er is ruimte voor verbetering. Ja, absoluut. Zeker. Nou ja, daar wordt druk aan werken. En ja, ik denk dat de SKS heel goed bezig geweest heeft de laatste periode. Binnen een aantal collega's en andere mensen die dit er net helemaal niet eens binnen. Maar Willem ja, Zwager. Ik neem er eens in. ja, bijvoorbeeld. Pieter Meter. Ja, Neem er nog eens in. ja, dat ben inderdaad een paar mensen die Tjenje naar formule gestemd hebben. En, Maar Doop is voor. ik ben voor, ja. Ik ben met jouw skippers en met jouw vertegenwoordigers van eigenarencommissies ben we van het begin al belut geweest bij deze nieuwe formule. We zijn bij alle updates ben wij erbij geweest. De mensen die hebben van het begin tot aan mijn naam en wat ze al gediend hebben.
En ik heb er een soort vertrouwen in dat ze een hele goede procedure volgt hebben. En dat dit wel verdunnen doet. Dat dit voor de SKS een goede stap vooruit is. Ja, en voor die ook, want er is licht aan het eind van de tunnel. Ja. Want die nieuwe formule, je hebt het zwiste scootje van de vloot, maar je moet nou dus gewicht kwijt. Ja, wij mochten altijd wel gewicht kwijt, maar dan moesten we een heel soort tuig inleveren. En dat hoeft nou net. Wij moeten er nou 9 centimeter tuig bij zetten. En, maar als we er nou een paar 100 kilo gewicht kwijt rijden, nou, dan kunnen we er iets minder tuig bij zetten. Maar het wordt eindelijk erkend dat wij net alleen nog maar een zwiegerskip hebben, maar dat het model van het schip ik een beetje anders is als over schepen. Als je wat jouw 14 Pampers of 14 BM's hebben, dan hoef je ook formules net te maken. En dat jouw 14 scootjes hebben die op dezelfde werf bouwt binnen. En die hebben dan iets verschillende afmetingen, maar in grote lijn lijken het dan wel op elkaar. Dan hoeft het vermoedelijk net zo moeilijk te wijzen. Nou, dan kan je, als je door een lichtskip en een zwiegerskip en een smeltskip en een breedskip sleeproe met door en je laat die modellen van in een tank in TU slepen, dan heb je al een heel soort goede gegevens, weet je dan de rest van de schepen die er tussenin lezen wel tussenin bereiken kennen. Ja. En zei je dat dit gebeurt. Maar nou bist je al 18 jaar skipper. Hoeveel Ja. formules is er wel mee maken? Ja, stikkerstraaien denk ik. Stikkerstraaien. Ja. En hoeveel formules moet er nog komen om Boppie om kampioen te worden? Nou, ik denk dat we nou wel een hele aan de goede kant uit gaan. Ik heb je wel een soort vertrouwen in dat dit een hele goede stap vooruit is. Dit is de beste formule? Van de Zuidwesthoeken wel, denk ik. Ja, ik denk ik wel, ja. Want nou er eindelijk naar meer jongen als alleen maar naar de piepsters en de buitenste laatste. Ja. Zo, Ja, want je hebt een Barkmeijer ja, scootje. klopt. Ja. Nou, we zijn er ook hartstikke wijs mee. Maar het heeft gewoon wat andere eigenschappen als een ontlode skippen. De piepsters die hebben natuurlijk de mooiste modellen om het erin. Die zijn een beetje smeller. Buitenste laatste die ben wat mooier gebouwd, die ben wat steviger gebouwd en die ben een beetje breder. Maar die lieken in grote lijn wel redelijk op elkaar. Nou ja, er zijn stickers 4 size van beide en dan ben er nog 2 oren. En ja, daar waren in de vorige formules waren geen rekening mee houden. En nou wordt er wel meer rekening mee houden. Nou, Maar hoe zwier is Jim's koetsje? jongetje een hele ton zielkleer. Oké. En hoeveel had je hem kwijt? Nou, ik hoop dat we wat easier werk te vrouwen in aan boord een 400 kilo kwijt voorin. En dan hebben we nog 200 kilo achterin lezen om het schip in de goede trim te krijgen. Dat kende dan misschien niet uit. Dus ja, dan komen we misschien 600 kilo rijden misschien kwijt. En ben je hem dan nog altijd het Zwitserse koetsje? Ja. Zet het dan wel zo onder de dik? Nou ja, we komen dichter bij het gemiddelde. En we krijgen even zo goed nog een beetje tuig erbij. Dus ja, ik denk dat het wel een stuk beter gaat worden. Ja, dat het wel, maar ik denk dat het voor de hele SKS, voor het geheel, dat het er mooier van wordt. Omdat het dichter bij elkaar komt. Ja, dat denk ik wel, ja. Nou, onnota zit behoorlijk op een praatstoel. Ja. Auke. Hey, Ja, dat valt me niks Hij aan. heeft een goede vraag gesteld. Trouwens, nou ja, om nog meer Jipkong te krijgen in deze podcast, bellen we altijd even met de vastzitter van de SKS. En in uw rubriek, hey René, en dus zei ik, hey René, is er nog nice? Ja, zeker, jongen. Dat is altijd nice wat ik zei. Mooi om te horen dat Jim Hewitt ik een hele soort informatie krijgt van een skipper die het aardige in de materie zit. Dus ik hoop dat Jim weer helpt om een goed beeld te krijgen bij de ontwikkeling van die formulebuurs. Want dat gaat zo mooi als wat, denk ik. Om de 3 Silus Koetsjes een wedstrijd om de Friesenbokaal. En dit hier is het op 9 september wedstrijd 4. Stellen wij scootjes beschikbaar voor de commissaris van de Koning en zijn gasten. En ze zijn dan te gast aan boord van die scootjes om van heel dichtbij scootjes om te belibben. De Friese bokaal is in jaren 80 ontstaan, denk ik, ja, in jaren 80 als verbinding tussen de SKS en de provincie Friesland. En het werd voor u toen een gebaar van dank onder de provincie voor de inzet bij de kampioenschap. Die stiepen die wie en die is, en van provinciale wedstrijden dat dan, is van groot belang voor de veiligheid en de organisatie van de wedstrijden. Maar er zit ook een idee achter. Lid bestuurders en mensen uit de politiek en bedrijfsleven zelfs ondervinden wat het SKS Koetsensilm betreft. En dan net van de wal, maar echt op het water, op je scootjes. En zo ontstaat het begrip voor wat het SKS Koetsensilm van Friesland betreft. Ja, het is een cultuurbepaalde sport, maar ja, ik vrijwilligerswerk, cultureel erfgoed,
Meanskips, gevoel. Maar dat het een economische impuls is voor die dorpen en steden. Dus Hartstikke ja, mooi. door de Friese bokaal verbinden wij uitsvraag, maar bestuur en besluitvorming. En zij zorgen ervoor dat het scootsignaal, het SKS-scootsignaal, ook in de toekomst een sterke positie houdt in deze provincie. Nou. En dan kan heel zijn dat het SKS-kampioenschap mensen bijna brengt en Friesland alle simmers weer op elkaar zet. Hartstikke mooi. Dankjewel René. En trouwens nog een hele noffelijke dag, hè? Want jongens, het is een feestelijke dag. René is jitje, hè? Ja, zeker. Lokweeske René. Ja, dank u wel. Oké, hoi, tot de volgende keer. Hoi, doe. Geertje, we zijn er ontdaan die fameuze, hilarische roddelrubriek. Bist nog ergens achterkam? Zuidwesthoek dus drokdwaande met scootsie, hè, maar lichtermaatje van scootsie. Ljouwert drokdwaande met zwiddermaatje van scootsie. Oh, die willen een zwidder scootje? Ja, die matten. Ja, want de oorzaak wel een heel soort tuig inleveren. Dus daar doen ze wel wat geheimzinnig hoor. Oh, jee. Hoe ze het nou zwiddermaatje? Ja. Ja. Maar wist er enig idee? Nee, ik vind Zwidderen bemanningsleden? misschien wel. Dat zoek kennen. Ja, nou ja, goed. Dat is vaak net zo moeilijk, maar dat telt net mooi aan de kanaal. Oh, dat telt net mooi. Nee, de Nee. mensen die maar niet aan boord waren, dat weet ik dat de skip wonen wordt. Maar wist je dat jou het er met wand is? Nou ja, zo een gevolg van die nieuwe formule is dat de skippen die eigenlijk feestend licht binnen in verhouding met hun afmetingen, dat die moeten nou verplichter ballast inzetten. Dus deze nieuwe formule wordt in die stapjes ingevierd. Ja. Alle skippen die nou te licht binnen, die onder hun minimale gewicht zitten, die zijn nou verplicht om dat aan te vullen met ballast dit hier. Alle skippen die er meer tuig op zetten, die mogen dit hier al doen. Maar skippen die tuig inleveren moeten, die mogen nog 2 jaar met de kantenmeter Silenbloer die wij daar dan 4 werk hand hebben. Dit verleden hier van kracht winnen volgens de oude formule. Want ja, ook zo de kapitaalvernietiging wijs natuurlijk dat je direct die tuigen die misschien nog maar krijgt hebben, dat je die dan dat is zonde. op een brandstapel gooien kennen. Dus dat is zo zonde wijzen. Dus die stapjes wordt het invierd. Dus we zullen het nou de komende jaren zullen we zien hoe vol het. Maar wat wist jou? Wat weet die Jim van de concurrentie? Ja, nou ja, hier wel eens wat natuurlijk. Via Geertje. Ja, bijvoorbeeld. Via deze podcast. Ja, bijvoorbeeld. Maar ja, je praat ook wel eens meer over de skippers en je praat wel eens meer over de bemanningsleden. En alles. Je kan van alles proberen geheim te houden. Nou, je kan ook proberen om een nieuwe skip te bouwen in Driels bijvoorbeeld. Maar ja, dat houdt dan het geheim, want dat komt op een gegeven moment. Komt het dan eens een keer ontlacht. Ja, maar Jim en ik waren mijn nice skip, toch? Ja. De laat je in Driel zien, die is te kijken gekend. Maar ik weet het, ik geloof dat we dat... dat doen we maar net. Maar ja, wij zijn op ziek geweest naar een oude skip. Maar terwijl we deze nieuwe formule nou aangenomen hebben, hebben wij weer volle meer vertrouwen kregen in dit skip. Dat we hier wonnen kans met maatje. En, Dus voorlopig even net meer op funda Nee, voor een nice skip. En daarom ben we nou in dit skip aan het investeren. En dat weet ik een van de redenen dat we daar zo lang maar wachten hebben. Omdat wij eigenlijk het vertrouwen in dit skip wel een beetje verlengen binnen de SKS. Dat weer met de orde stand van zaken. Maar toch, dit is een eigen formule. Hij hem er het volste vertrouwen in, omdat Ja, God... absoluut. Het liefst het wil, mooiste. deze formule die houdt gewoon aan dat wij de oude 120 hier met de mensen toezield hebben altijd. Ja, en dat is eigenlijk een godswonder dat je hem ouder hier gewoon achtste wordt binnen. Ja, zeker. Daarom. Dus dan houdt het op potentie. En dan wordt het dan mogelijk wezen om met deze nieuwe formule mee naar voren te komen. Ja, sterker nog, ik kan me nog een stelling herinneren. Ooit werden wij met de Zuidwesthoeken kampioen. Ja, zeker. De Zuidwesthoeken komt er hoor, jongens. Ja, Ben er nog meer roddels, Geertje? Nou, net zozeer een roddel, maar ik heb wel een vraag aan Auke. Want die zoon Meindert, die zit al heel lang bij jou aan boord. Mooi scootjeskipper worden. Ja. Is ik familie van Lodewijk Meter, oude Lodewijk. Ja, dat klopt, ja. Is hij nooit vregen terug het huis in mijn scootje? Nee. Net liegen, hè? Nee, ik leed er net over. Nee, dat is wel op raad natuurlijk. Want ze konden net een skipper vinden in de lijn van Lodewijk Meter. Nee, Maar dat, ze hebben nooit om Meindert tocht. dat blijkbaar net, nee. Hier de verkeerde achternaam zeker. Ik denk het. want om even duidelijk te maken, Auke's vrouw Diana, dat is een meter. Ja. Lodewijk wie Diana gaat pakken. Ja, mijn zwaanheid is Klaas Meter. Dat is een van de zwanen van Lodewijk Ja. Meter en Anske van der Heijden. En die hebben natuurlijk alle erg bij. Of natuurlijk, maar die hebben alle erg bij. En daar ben ik bij. Dus
ik oudstammelingen van. Ja. Maar meint het hier dus skipperwerk kennen op het Huizen Scootje. En Hij is nog wel erg jong trouwens, ja. Dus ik denk, hij is nog jonger als Sander Sander, van ja. Johannes. ja, Dus ik denk net dat er ja zijn hier, maar nee. Maar hij hier in elk geval vregewerk kennen. dat hij kent, ja. Ja, ja. heb En trouwens- Anneke ja. hier ik vregewerk kennen. Ja, De dochter. De Ja. dochter. Ja. Ja. Zeker, maar die zie je al jarenlang met die mooi. ja. En de jongste zielt ik mooi, maar die zielt nog iets minder lang mooi. En die had ik net ambities denk ik om skipper te worden, de jongste net. Maar, Maar Anneke won volgens mij. ja, ik denk dat die in de toekomst, die soort helemaal net erg vinden. Nee. Die had wel een soort Ambitie. Ja. ambitie erin. Ik heb wel een roddel, of ja, een roddel. Ik weet net echt een roddel. Want er is een foto uitlekt. Er is een foto uitlek. Ja, nou weet ik wel, dit is een podcast. En meestal die moet nou echt eventjes op YouTube zien. Een foto uitlek van een bekende SKS'er. Het is geen skipper, wel een bemanningslid. Verkleid als drag queen. Je kent hem hier zien. Ja. Fjouwer oeren had er in de smink zitten. Opmaken toch curvelisjes diamond. Huddewien jasses. Nou, het resultaat is er nou. Hier naaldhakken over 4 centimeter. Sjesto waar het is ook? Ik wel. Ik zou het net weten. Geen idee? Nee. Geen idee? Zullen we het onder een van deze podcast bekend maken? Ja, waar dit is? Ja? Dan ze wel hingen. Ja, Dan ja, bloot ze ja. wel hingen. Trouwens, nog wat, want Hidde Jan Haven, dat is de nieuwe adviseur van het Leemsterskoetsje. Is dat een goede zieler? Ik weet het, ik ken hem. Ja, Jasper zei van wel. Jasper zei van wel, ja. ja. Maar goed, nou weten wij ook dat Jasper Visser, dat had hij de vorige keer net verteld, maar die had ook een peteerhoorn met Roelof Bouwmeester. Ja. Die is die ook op zijn listje om adviseer te worden. En verder op dat listje is die, wist het nog? Ja, even net. Klaas Westerdiek. Oh ja. Die had de skipper van de hele mannen. Ja. Maar goed, dat is de hele mannen, dat is Geertje haar favoriet. Maar goed, Do heeft in 2008 heeft die een huid opvolgen. Ja. Dat is dus nu al 8 jaar hier. Hoe hoort jou die bemanning altijd lieke enthousiast om elke keer er weer voltje aan te gaan? Ik omdat natuurlijk, ik krijg de klasseringen van de laatste jaren opneemt. Ja. Ja, het is net altijd je dat. Maar hoe hoor je ze dan altijd wel enthousiast en gemotiveerd? Nou, ik ben er al, uit die tijd waar ben ik al dwaande om te bezieken een ploeg bij elkaar te krijgen in eerste instantie. Dit werd ik het gevoel van dat die ik bij elkaar passen. En dan gaat het net alleen maar om zielcapaciteiten en maar ook om wie het binnen, wat voor persoonlijkheden dat het binnen en als ze bij elkaar passen. Ik bedoel, zielen kennen op een heel soort bootjes een individuele sport wezen, maar het scootjesielen is echt een teamsport. Dus je moet er wel echt wel bezieken om een ploeg bij elkaar te krijgen. En die echt als team met elkaar functioneren kan. En en wij gaan met plezier nationaal op vakantie. Dit doe ik wel 2 weken in de bouw vaak. De meeste mensen hebben 3 weken vakantie in december. En wij gaan met de hele ploeg ben we alle aan boord. Sommigen binnen bij ons op ons vallenschip, anderen binnen op hun eigen boord. Maar we eten en sliepen met de meesten. Of wel eten, dat we sowieso met z'n allen bij ons aan boord. En jongens gaan we met z'n allen de wal op. Ja. En dan is het soms net dat het nou heel gezellig wordt door het resultaat waar we daar helder hebben. Maar het is in de reden van jongen is het altijd wel gezellig nationaal. We hebben wel een leuke ploeg. En, Ja, maar dan ben je Nou. al 8 jaar niet lang skipper, dat was wat steeds. Ja, Auke die zei, we hebben een leuke ploeg. Het is een van de ploegen in de SKS die het meeste maalkoor is. Wat het meeste een meerskip is. Er zijn nog een paar oren, maar ik, de ploeg van de Zuidwesthoeken, ja, die hebben altijd willen. Het is altijd gezellig. En ik weet net als Stoot die nog herinner ik eens, maar als ze eens een keer bij de eerste treien binnen, dan komt er Polonaise. dan komt er een hienstekap onder Een hienstekap? een hienstekap onderuit het rom. En dan gaan ze in Polonaise, orendek en eentje voorop, maar die hienstekap op een kap. En dan de rest er alle achterom. Ja, echt weer. Maar goed, waarom is dat? Is dat traditie? Ja, dat is een keer zelfs hier weer eens een keer iemand die hier dat ding bij hem. En die vond het grappig. En, En toen waren je eerst op Lemmer. Ja. Oh, het is een beetje van, hoe jouwt het? Het jouwt glok. Ja, misschien wel, ja. Zo zou ik kennen. Maar goed, die Haai die had het lang volhouden. 26 jaar, dat is nou al, wat zei je correct, 8 jaar hier skipper. Hast toch wel eens nijtocht over de opvolging? Zeker denk ik daar nooit. Ja, want om skipper moet je natuurlijk te worden, maar je uit de skipperslaag komen. En vaak gaat het dan van Haait op zoon. Jappie Visser van Snits had zijn Haait opvolgen. Bij Jereveen is dat het geval. Jasper Visser van de Lemmer had zijn Haait opvolgen. Douwe Visser van Grauw die roept al jarenlang dat zijn zoon hem ooit eens een keer opvolgen zal. Dus vaak gaat het dan van Haait op zoon. Maar dan is nou ook een dochter die het mooi ziet. Ja. Zeer succesvol, Jerk altijd van Geertje. die kan goed zielen. Is het denkbaar dat die dochter ooit skipper wordt van de Zuidwesthoeken?
Ja, dat is zeker denkbaar. Ja, dat is zo. Ben je hem toch een keer vooruitstrevend? Ik ging daar net over. Dat gaat zo uw scootjes van de stichting en het bestuur van die stichting gaat voor zulke dingen. Ja, maar als dat er nog wel ook in soerst. Wat zoest er dan Ja, adviseren? dan zou zij absoluut een kans hebben, vind ik. Ja, dat is, maar dan weet ik niet dat zij als eerst aan de beurt komen moet. Meindert is ouder. Het is iets ouder en Maar waar is die, beter? Die is ook hartstikke enthousiast. Ja. Nou, ik denk dat ze allebei er heel goed herkennen. Dus, Ja, dat is tactisch het meest goede antwoord van een huid. Ja, maar ja. Ze stappen allebei. Er zijn in bootjes en ze zien alleen of het. En zal je niet staan door de haven heen. En, nou ja. Maar is de SGS altaar om een vrouwelijke skipper? Ja, dat denk ik wel. Ik zou tweeten waarom net. Nee, dat is voor mij geen enkel probleem. Als er een vrouw komt die de capaciteiten heeft en alles wat erbij heeft. Je moet natuurlijk ook wel een beetje kracht hebben om het helmhout zitten te kennen. Maar dan zou het helemaal geen enkel probleem zijn, lijkt het mij. Nee, maar die dochter is sterk. Ja, zeker. Dus die zou dat wel kennen. Ja, Ja, is volleybalster, dus die kan wel redden. ja. Nou, dat zou toch mooi wezen, toch? Ja, Van- ik zou het geweldig vinden. Dat er eindelijk eens een keer een vrouw aan het roer komt bij de SKS. Bij de IFKS, je het wel. Maar bij de SKS nog steeds net. Nee. Noah van der Meulen, wat ik vaak neemt, hè? De dochter van Klaas van der Meulen van Watzijn. Ja, die is ook nog vrij jong. Hè? Die is ook nog heel jong. ja, Die is nog maar jonger die- dan Anneke. Maar die heeft ook Ja. ambities en die is ook al heel lang bij me lid. En Ja. zo bij de IFK's in de ploeg skippen wat groter. Dan wordt de kans ook wat groter dat er op een gegeven moment een vrouw is die natuurlijk de kans Dat- krijgt. En dat is, bij een liedje rond de skippers. Maar de SKS is ook een beetje traditioneler en misschien wat nou ja, conservatiever. Ja, precies. Op sommige vlakken ben ze wel, ben we bij de SKS wel heel conservatief. Maar op een heel soort andere vlakken ik ben net. Dus dan kan je in zulke dingen krijg je makkelijk modaliteit maken en liep het mij. Ja. Ja. Nou, we zitten met deze podcast al op 22 minuten. We Oh, hebben jee. nooit zo'n goede prater aan tafel. Hoor. Dat is echt net een leeuwen. En we zijn er alweer terug, jongens. Want waar willen we de volgende keer graag aan tafel? Oeh. Ja? Nou ja, ik vind eigenlijk wel dat we Syberen van ter Wisga eens een keer hebben. Van Jenne Woord. Ja, van Janne Woord. Oké, nou, dan zien we die beziekje. En waarom was het Syberen van de Wisga? Nou ja, die had het ik prima. Die is nog net zo vreselijke langskipper. Zielt wel hield dit voor in mei. Dus ja. Oké, dan maken we die even prikkelen. Is dat wat Ja. een prater, Auke? Ja, Syberen, ja, ik kan niet wat praten horen. Ik kan wel praten, dacht ik. Ja, Ja? zeker. Ja. Nou goed, dat maakt het dus toch net uit. Want Nee. we Geertje aan tafel en hij kan praten. En dan stel ze de goede vragen. Nou ja, precies. Ja. Ja. Hoe is het mogelijk? Ja, maar die piek op het goede moment. We moeten nog eventjes de foto. Ja, de Oh ja. foto. Ja, Hel hem nog even naar voren, jongens. Ja, waar is deze bloedmooie vrouw? Nou, was Ian Scott van de Boerhauken. Waar is dit? Dit is dus een bekend bemanningslid van de Heel SKS. bekend. Ja. Jij de skipper West. Jij direct nog Skipper West. Geen idee? Nee, ik zou het echt niet weten. Nou, Geertje, zei het maar. Harmen Brouwer. Harmen Brouwer. Op naaldhakken van jouw Ja. centimeter. Nou ja, dat weet ik verwacht zien. Dat hier van de eerste mogelijkheden wijzen kan. Doe is er net voor te porren? Nou, nee, ja. Dat is krijgen wat Geertje krijgt, zou je hoe die heen te kopen, het scootje. Dat is grappig, maar die podcast hoeft van mij altijd net beslist. Maar het is wel leuk. Als de meerderheid het leuk vindt, nou, dan moet je het doen. Nou ja. Maar dat vind ik zo grappig, want Auke, dat hoeft toch net te zijn. Maar Auke is die vrouw Diana, die zou voorop gaan. Ja, die krijgt wij houden elkaar mooi in evenwicht wat dat betreft. Mooi. Zo is het. Ja. Nou, dat doet ook Geertje en ik, hè. Wij horen Ja. ook correct. Ja, Hoor je niet. ja. Jongens, na Tierentank van die komsten, Auke, ik vond het bijzonder leuk. We binnen dus nou Else mannen bij deze podcast over wat te klapper. En ik zou zeggen graag op de volgende keer, op de volgende klapper.